Ik denk dat wij dat met z'n allen ook heel goed beseffen, dat het anders moet. En daar zijn we ook elke wedstrijd mee bezig. En ook deze wedstrijd weer. Dus we benaderen hem niet anders, want volgens mij moet je elke wedstrijd goed benaderen. Alleen de resultaten zijn niet dusdanig dat dat goed gaat. En daar zijn we mee bezig. De opstelling die blijft bijna hetzelfde. Tenminste één wijziging, want Jan Lammers is geblesseerd afgehaakt. Ja, Jan is afgehaakt, dus daar gaat een verandering plaatsvinden. Maar we hebben wel materiaal om het op te vangen, dus ja, voor de rest is het goed te klaffen. Wat verwacht je voor een wedstrijd in een lege Vijverberg? Ja, dat is lastig. Ik heb nog nooit, moet ik zeggen, in een leeg stadion gespeeld. Dus ik denk dat het best wel raar wordt. Maar ja, we moeten er toch mee doen en we moeten die 3 punten pakken. Die zijn nu echt cruciaal, dus daar zijn we van te drongen. En ja, dat maakt niet uit of je dat voor een leeg of vol stadion doet. Natuurlijk is het lekker om de aanhang in je rug te hebben, zeg maar. Alleen, nou, dat is nu even niet zo door die straf van vorig jaar. Dus daar moeten we mee dealen. We hebben Helmond bekeken, we hebben een jonge Ajax nog een keer bekeken. De dingen eruit gehaald, zeg maar, wie we anders kunnen doen. En dat zullen we tegen Helmond moeten laten zien, dat we dat ook kunnen. En wat zijn de belangrijkste punten die je hoopt dat verbeterd worden ten opzichte van dat duel? Bepaalde momenten van druk zetten, zeg maar, dat bepaalde ballen, zeg maar, gespeeld worden. Daarin goed druk zetten en ook zorgen dat je die druk erop houdt. Wat je bij Jong Ajax in fases niet goed gedaan hebt. En in balbezit gewoon ook weer, wat voorgaande wedstrijden ook te vaak fout gaat, beter doen. Pasen, zeg maar, wie absoluut niet mis mogen gaan, die moeten goed zijn. Ja, goed, vorig jaar alles in de Eredivisie Hosanna, zeker de 2 seizoenen zelf. En ja, nu is het minder, maar je maakt ook mindere periodes mee. En ik denk dat we daar alleen maar sterker van worden. En we moeten zorgen dat we dicht bij elkaar blijven en dan gaat het goed komen. Ja, die druk die neemt dus toe. Die 3 wedstrijden die komen, die zijn heel belangrijk. In hoeverre verbind jij er eventueel consequenties aan? Wat bedoel je daarmee dan? Of jij in jouw functioneren als trainer nog genoeg vertrouwen daarin hebt? Ik wel. En vanuit de club voel je dat vertrouwen ook? Ja. Dus Jan die blijft voorlopig nog gewoon trainer? Als het aan mij ligt, maar goed, ik bepaal het dus niet. Dus daarin dan moet je andere mensen dan gaan vragen. Maar het vertrouwen is er, is ook gewoon gezegd. En gezegd is er zover. Wat zijn we aan het doen, daar gaan we gewoon mee door. Ik denk dat we daarin absoluut niet moeten twijfelen aan een trainer of aan spelers. We hebben materiaal ervoor. Dat hebben we vorig jaar ook laten zien. En we hebben denk ik goede spelers erbij gekregen. Het komt er nog niet altijd uit, maar goed, misschien heeft het ook wat tijd nodig. Ik weet dat we de tijd niet hebben, maar we doen er alles aan om dat zo snel mogelijk tijd te keren.